Wat leuk dat ik hier bij je wezen maak. Wat is die favoriete fruit? Framboos. Framboos. Kijk, ik heb er 2. Dankjewel. Ja, dankjewel. Waar wie de kreeg? Chips. Goedemorgen, een nieuwe dag, een nieuwe vlog. Ik ben Joert op Squalle de Wingert in Den Bosch. Dit is hoi hè? Wat leuk dat ik Joert bij je wezen maak. En ik ga een versje maken over fruit. Ik ben wel benijd. Eet je met alle dagen fruit? Waar kan ik net wat over vertellen? Dat was een vinger mee. Waar eet elke dag fruit? En wat voor fruit vind je het lekkerst? Banaan? Nou, hé, tref je het even? En wie er nog meer? Wat is die favoriete fruit? Framboos. Framboos. Kijk, ik heb er 2. Oh, nou, hij is toegelok. Of mag ik je weer waarom nemen? Zo, hak je in de bossen. En wat voor fruit vind je het lekkerst? Appel. En ben er gewoon die het aardbeien heel lekker vinden? Oh, lekker. En vind je een perzik ook lekker? Of hebben we die nog nooit gehoord? Ik ben zo volle soorten fruit, hè? Du hast parren, banaan, appels, mandarijn, sinaasappels, twambijen, perziken, mango's. Nou, zal ik nog wel even terug in, hè? Een parel, mandarijn, komkommer als banaan. Een bij, perzik en meloen en paprika als citroen. Applausje. Dankjewel. Ja, dankjewel. Fruit, jongens. Nou, mijn favoriete fruit is mango. Ik vind het altijd wel heel lastig om hem op te eten, maar hij is zo lekker sweet. Nooit gehad. Nog nooit gewoon? Nee, er zijn zoveel soorten fruit, jongens. En wat is nog meer heel zoen? Fruit hebben we, wat hebben we nog meer? Wat is dit eigenlijk? Dit is geen fruit, maar dit is groente. Groente is ook heel zoen, hè? En water drinken, een lekker boetenbadje. Maar ik wie wel benijd. Wat is je favoriete groente? Komkommer. Ook een komkommer. Ook een komkommer. Broccoli vind ik echt zo lekker. Vind je dat ook lekker? Blomkool. Spinazie. Daar is het heel sterk van. Ja. Broccoli is ook lekker, hè? Ja, jongens. En als je heel goed fruit en groente eet, wat krijg je dan? Spierbal, vitamintjes en wist zoen en fit van, hè? En dan kun je weer heel goed bladje en heel goed sporten. Heel belangrijk. Ja. Hé jongens, wat vond ik het super mooi dat ik hier het bijen komen mocht. Ik vond het heel gezellig om even die fruitkoer te brengen. Met fruit en groente. En wat te vertellen over mijn vlog. Maar zullen we nog één liedje versken, hoor? Ja, doen we nog één liedje versken. En dan ga ik weer naar huis. En dan kun je maar lekker fruit eten. En dit werd hier van een nieuwe vlog. Shit, zeg ik ben lang. Voel je me niet wat ik doe? Het hier de man. De familie van mij, mijn man en niets wat ben. In uw schoen zoals op een paard. Jimmy, Marie, Marie. Ik ben die Hartstikke bedankt. Wat gaan we En om een andere keer, ik zou zeggen, om een nieuwe chitsvlag. Dan zeggen we, hey hoi. Robin, wat zeggen wij dan? Hey hoi. Doei doei, om een andere keer. Dan kom ik nog even op de radio. En ik ga fruit kriegen, hè? Lekker man. Het is even wachtje. Hoe lang maken we nog wachtje? Minuutje. Oh, een minuutje. Een minuutje. Ja, de vorige keer als mijn vreugde wiet fruit er nog net. Intussen lezen alle tafeltjes vol met fruit. Ik zag even door de kier heen. Er leidt inderdaad een banaan, zag ik. Dus dat is helemaal goed kamer inderdaad. Ik ben intussen even de gong opgegaan. De band die maakt er vanzelfs gewoon terug. Twee band die hak even mij om. En dat ben onder andere Orne Harm en Noah. En jongens, wat vonden jullie ervan? Leuk. Ja? Want de meeste thuis die weten vanzelfs net wat je hem krijgt al je show aanhakt. Is dat dus ook lezen? Wat voor spektakel hij krijgt mij maakt in de klos? Een moeilijke vraag? Ja. Waar wie de kreeg? Chits. Yes.
Tits krijgen we direct afluisteren. Want Tits zit er zelfs echt bij. Dan was de tos intussen oprecht, maar daar in de gitaar. Wat voest ervan? Ja, het wie echt. Wat hij hem een schitterende klasse. Wat hij hem een prachtige squal en een schitterende klasse. We hadden, nou, dit was mijn eerste keer. Ik heb fruit gedeeld, ik heb vers gezongen. We hadden een stukje van vlogsjongen en ja, schitterend om te zien hoe je dan even op een orenwier dwaan binnen mij zoen eten en zoen wezen. Ja, allebei ga je intussen fruit krijgen. Ja. Ik spreek ook weer even door de ruiten heen. Ik zag inderdaad dat er wat banaantjes op eten worden daar. Ja, Noah, wat voor fruit hast je ook krijgen? Banaan. Waarom de banaan? Is dat de lekkerste? Alle fruiten zijn wel lekker. Alle fruit is lekker, maar de banaan is de beste. Dat is dan helemaal leuk. Ik even naar juf daar, die zit direct. Juf, ja, wat voor slot van? Ja, ik vind het prachtig. Ja, het zit zoals zijn van, we gaan natuurlijk een prachtige klasse, dus het is elke dag een feestje om hier te werken. En de band vond het prachtig, de zegt ze genieten en ik vond het geweldig. Ja, en het is zelfs een goede boodschap. Ik denk zo dat bij een mooi alle hier met fruit onderzetten komen, of is het zo veel net? Nou, dat denk ik al. Dat doen ze nou eigenlijk al, want wij zijn er op school een soort met wanden. Dus wij promoten echt een zoene voeding en wij doen mee in het Europees schoolfruitprogramma dat ze echt een prutte fruit krijgen op scholen. Dus, en wij doen ook een prutte mee bewegend leren, want het is natuurlijk net alleen nog zo'n eten, maar bewegen is echt heel belangrijk en daar zijn we heel druk mee. Dus wij hopen je oren hier het certificaat voor zoene squallen en binnen te hebben. Ik het, je hoort een wingerd in de bal. Het is een zoene fitte squallen zat hierin. Ja, Tits en Jimek van de squallen, bedankt dat we er even bij wezen mochten. En ja, een soort zoene fruitmoment hier nog op squallen. Dank u wel. Graag gedaan. Dat is de radio. Bedankt jongens. Nou, wat ga je doen? Super goed, Dien. Nou jongens, dit zit de eerste keer van de fruittour alweer erop. Het is echt een hele leuke mannen. Nou, en het is voor mezelf ook wel lekker, want dan ga je het even één keer doen en dan wist een beetje als ze wachtje is. En ja, ik merk, ik wil er zit wel rond in vragen stellen, dus ja, ik had er echt heel veel zin in en het komt zeker goed. Dus ik ga op naar huis en morgen weer een nieuwe chitsvlog. Hey, vond je dit nou een leuke vlog? Zoek ze eens, abonneer je, zet een blauwtonk omheen en via het net chill op te downloaden van je tablet of telefoon. Gewoon een nieuwe chitsvlog. Hey hoi! Oh ja. En denk nou van, dit lijkt me echt superleuk dat Chits bij u op Squallen komt en komst uit de gemeente Damtedeel, Noord-Friesland of Achtkarspelen. Check dan even de info van de kliester en daar staat een link in de mail van de kliester en dan kies me boeken. Dus via het net. Hey, hoi!